Goedemiddag, we hebben weer een nieuw maandgerechtje verzonnen bij Asteria. Deze maand is het vis en papillote. En papillote betekent gegaard in papier of aluminiumfolie, zoals wij het doen. Wij gebruiken ervoor een stukje zeewolf, een gamba, zalm en zeebaars. Als eerste maken we een bedje van groenten. Het bedje van groenten bestaat uit witlof, paprika en bleekselderij. Daar leggen we de vis op, een stukje zeebaars, een stukje zalm, zeewolf, de gamba erop, een klein beetje zout. En daarop komt dan kruidenboter. En dan vouwen we hem dicht. De bedoeling is dat hij goed dicht zit, dat al het vocht en alle smaken in het pakketje blijven. Zo. En is klaar om in de oven te doen. Tussentijd gaan we even bord opmaken. Dan leggen we hem op bord. En dan vouwen we hem langzaam een beetje open. En zo serveren we hem. Eet smakelijk.